Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Het is goed op een koppel 30 Ierlien dat Evert van Bentum op indrukwekkende wijze zijn tweede oversterrentocht wint. Ik praat daarover mooi de nummer 2, Ran Jonker, reedrietverslagjouwer Sippy Tichelaar en Its Willemsma, die als toerrieder de tocht volbracht op houtjes. En die houtjes die hebben we hier. Welkom bij Bient Sport over de tocht der tochten van jochetje 86. En daar is het startschot gevallen. Daar gaat het hek open en daar gaat de run over 1750 meter beginnen. Willem Westerveld, Teun Bussen met z'n tweeën. Dat zijn de eerste die weggaan. Evert van Bentum met die soepele, die snelle, die kwieke slag. Mensen, kinderen zegt, die geestelt gewoon met zijn schaatsen het ijs hier. Nog mogelijk die kracht in dat kleine mannetje. Ik ben er zo blij mee, veel blijer dan de vorige keer. Ja? Maar toen werd ik al dolgelukkig. Het is nu al duidelijk dat de 14e Elfstedentocht veel zwaarder is dan vorig jaar. Vooral toerrijders hebben moeten opgeven. De Elfstedentocht heeft volgens de eerste schatting 1 miljoen toeschouwers getrokken. Een absoluut record met als gevolg een enorme drukte in heel Friesland. Ja, beelden uit jochetje 86. Its, wat denk je als je al deze beelden zou weer joggen? Maar jammer dat het zo taai waar is altijd, dat we net weer even rijden kennen. Ja, hè? Ja. Maar dit is toch nostalgie, hè? Ja, maar ik rijd leven nou. Ja? Ja. Je bent net zo van waarom, Sjen? Nou, nee. Ik vind het wel leuk, maar net toch nee. Ik ben liever dat we nou rijden kennen. Dat is liever. Ja, en Rijn, hoe vaak denk je dan van, potverdikke me, wat wie ik toen toch dichtbij? Ja, dat denk ik regelmatig, ja. Ja, nog altijd? Nou ja, nog altijd, ja zeker. Nou wil ik er weer heel erg aan herinneren, maar ja, het bleef een gemis vanzelf. Want het gemis dat je net de eeuwige roem kreeg, hè? Nou, daar gaat het nog niet in zo om. Dat zit er om koppelen, maar je wil graag winnen. En ik heb net wonen, ik ben tweede geworden. En dan ben je de eerste verliezer? Ja, zo kan je het stellen. Ja. En dat is een raar plak. En ik wil weer een heel mooi plak, want het is wel de Elfstedentocht. Tuurlijk. En daar wil je tweede in. En dat is heel bijzonder, het is heel grut. Maar als je dus de kans hebt om hem te winnen en je rijdt vooraan, dan strijd je om dat eerste plak, maar nog in. En dan maak je hem door wat omstandigheden, verlies ik hem. Ja, dat is bitter. Ja, praten we aan zijn verder over. Ja. Nog eventjes Sippy, Evert van Bentum, doe in 86. Wie hij echt van tevoren echt de uitsprutse favoriet? Nou ja, hij heeft natuurlijk het hier ervoor woon. En het wie een man die heel geschikt wie voor een oversterrentocht ligt. En rap, kon goed draven. Hij hier eigenlijk alles wel mooi. Alleen, ja, als je hem woon, in 84 is het net zomaar vanzelfsprekend dat je hem in 86 weer winnen. En ik vond het heel bijzonder dat hij dus al heel betiet eruit ging, hè. Hij al heel betiet dat hij eruit sprong. En nou, dan moest hij eigenlijk nog een Lietse helten. Ja, dat doorde hij aan. Dat vond ik echt heel verrassend. En ik dacht, dat komt net goed. Nee, hij liet hem toch echt bewust weer waarom zakje toen letter. Letter wel, ja. Om weer waarom te komen in die kopgroep. Want Its, dat is een van de Sontjen Toersen toerrieders. Heeft er überhaupt wat mooi gekregen van de wedstrijd? Nee, de wedstrijd, als toerrieder ben je gewoon dwaan, maar als het net op een bek is, denk je aan scoren. Recht uitrijden, denk aan scoren, denk aan rommel, denk aan kwaalster, denk aan die voorrieders, helft in. Nou ja, en enkel ze hellen daar eens een keer in, maar nee, dat is met dwaande. Maar net maar die wedstrijd, en als die in de stad komt, dan jerst willen ze flart. Maar nee, bij Jet het net echt. Ja, maar wist wel wat hem woen het, hè? Ja. Dat wel. Ja, maar dat komt letter, hè? Oh ja. Want eventjes, Rijn, de assist, je rieden voorop. Ja. Do en Evert van Bentum. Ja. En de field is die sterk. Ja, natuurlijk. Jo van Bentum wie kreeg demereerd west en die helden we weer om naar Battle heen. En toen dat weer samenkwam, dacht ik, nou is mijn kans. Want ik voelde me sterk genoeg om dat groepje te verlitten. Want de meesten hier de batterij knap leeg. Ja, en dan Van Bentum, die komt dan achter die jongen. Ja, op zich is dat jammer dat er natuurlijk in je achterop komt. Maar toen Van Bentum bij me weer, vond ik het ik wel weer fijn. Want dat wie in die ik rieden woer. Die de gang erin houdt en die
ervoor zorgen dat we voorop leugen. Want alleen nog wie het nog een hele tour wist. Maar dan, want de files die sterk. Hey, dan even, praat je hem dan met elkaar? Of word je gewoon even snel een soort van mentale oorlogsviering van ik viel me sterk, gewoon even zo'n blikken die kunnen doden, zeg maar? Nee, dat hebben we gewoon nodig in de sport. Vooral op dat duurwerk van 200 kilometer. Dan is het toch, ik in het begin van zo'n Alsteden-tocht, is het een collectief. Je doet de extra gaskraan het iepen, je zorgt je ervoor dat je eerst naar de held komt. En dan breekt de wedstrijd eens een keer iepen. Dan worden ze in demareren en die wil voort en die is enthousiast. Maar de rest het schinken, die 4 koplopers, waren dus te enthousiast. Die zijn sabatiet al in de onval gegaan, Kooijman en Maarten Hoekstra. Dat wie helemaal in het begin van de ja, maar goed, ik bedoel, die hebben wel een Waterloo gekregen in jaar de wedstrijd. En ze winnen starten maar één doel en dat is om die wedstrijd te winnen te gaan. Ja, die Waterloo komt vaak Dokkum, hè? Wat gebeurt er dan? Ja, ik domme pech, zeg maar. Ik val, of ik kom te vallen. En dan, wat beter dan komt de cameraman, motor maar zijspan. Van de NOS? Die kan net genoeg op die stapje en die dende door me heen. Ja. Zullen we even zien? We hebben beelden van. Ik even zien. Ja. Vreselijk. Oh, Jonker is gevallen. Belde dus van de kopgroep. Rijn Jonker is gevallen in een van die scheuren op de Dokkumeree. En zit dat dan in de beginfase van een wedstrijd, dan wil men nog wel eens wachten. Maar hier natuurlijk niet meer, met andere woorden. Opnieuw is Van Bentum de koploper. Rijn Jonker is gevallen, Van Bentum alleen ervan tussen. Och, ik zie het nog voor me. Jij komt tegen die bak aan, eigenlijk eronder. Helemaal eronder door, hè? Ja, man. Ik denk, oh nee, dit zal toch niet waar wezen. Dat hier de Elsteden toch naar de kloten gaat. Je voelt het op dat moment net niet. Je voelt niks meer, hè? Helemaal niks. Je bent helemaal verdoofd, verdwaasd, verblind. Want je ligt voorop, hè. Dat is al een jongensdroom, dat je daar met Van Bentum, de winnaar van het jaar daarvoor, in de Elfstedentocht de kopgroep bent. En dan, verdomme, dan vliegt of die motor over je heen. Maar oké, dat gebeurt dan. Nou, dat wordt het spelletje, denk ik. Maar ja, dan wil je niet verliezen worden door dat gebeuren. Nee, en toch gaat dit voorval wel een cruciale rol spelen voor de rest van de wedstrijd. Want toen wist hij zelf net meer, de vierste iten. Nou, je bent te enthousiast. Wat ik al zei, je moet je energie verdelen tot het eind. En dan moet je, als je bij Battlegem bent, bij Oudkerk en er worden demarages plaats, dan moet je daar nog op reageren kunnen. En bij Battlegem wie je bij mij het spultje haast door. Daar wie het een gekkenboel, maar we komen bij Battlegem. Er komt er een knikje in de baan en dan maak je een Oudkerk en dan van Battlegem naar Oudkerk hebben we op een kop in de wien. Nou, en ik ried op kop, ik hier mijn werk dienen en Van Bentum hier op dat moment oornemen matten. Maar die neemt net oor, dat die springt achter mijn reg voort, achter mijn grutreg, andere kant van de baan. En daar gaat er, meterke van meterke. En ik kan daar net op reageren. Ik wil wel, maar het wil net. Nee, het gebeurt net. En Van Bentum, als het goed is, die hing het nou onder de telefoon. Evert Van Bentum vanuit Canada. Goedemiddag, bij jou goede ochtend. Ja, goeiedag. Ja, even misschien een vraag van... Word je nou in Canada vaak aangesproken over het winnen van de Elfstedentocht? Ook in Canada? Nee. Nee, mensen weten het niet. Dus Nederlanders weten het. Maar die hebben het er eigenlijk nooit over. Echt niet? Nee. En het moment... Nou, ze hebben het er... Sommigen hebben het er wel eens over, maar niet dat het vaak voorkomt. Nee. Nog eventjes over het moment van die beslissende demarrage, wat Rijn Jonker net ook aangaf. Weet jij dat moment nog? Ja, ik weet dat. Ja, dat weet ik heel goed, ja. Maar Battlegem net voorbij, de drukte voorbij. En ik voelde eigenlijk wel dat ik voelde me nog sterk. En ik wist ook niet hoe ver, direct toen we uit Dokkum kwamen, zaten ze niet ver achter ons. Dus je had ook geen idee hoe ver die andere rijders achter ons zaten. En ik denk, dit is het moment om te gaan. Ja. Nou heb je wel eens gezegd dat de overwinning van 86 eigenlijk de mooiste overwinning was. Mooier dan die van 85. Maar dat is toch eigenlijk gek, want de eerste overwinning is toch vaak de mooiste? Ja, in 85 was het natuurlijk heel mooi. Maar je komt toch met 4 man aan en het is toch een eindsprint. En je hoorde toch wel heel vaak, ja, jullie waren alle 4 even sterk. En dat was natuurlijk zo, maar ik wil wel de sprint en wel de Elfstedentocht. Maar in 86 en in 85 was ik geen favoriet. Of niet een topfavoriet.
En in 86 was het eigenlijk andersom. Ik was een van de topfavorieten. En ja, ik kon toch aardig de wedstrijd domineren en alleen aankomen. En ik denk dat dat voor een sportman eigenlijk het mooiste is, ja. En jouw naam... En dat was de reden eigenlijk dat ik 86. Okay. Kijk, 85 was natuurlijk schitterend en nieuw en je wint de LC toch. Maar als sportman vond ik 86 het mooiste, ja. Ja, en jouw naam is nu onlosmakelijk verbonden aan de Elfstedentocht. En dat terwijl je helemaal geen Fries bent, hè? Dat moet er wel eeuwige roem zijn dan. Ja, ik ben toch een beetje Fries. Hey, altijd in een Friese selectie gezeten. Oh, dat is ook zo, dat is ook zo. Dankjewel dat je eventjes aan de lijn wilde komen. Evert van Bentum. Oké, vanuit Canada. Ja, want Sipido heeft nog maar hem traint, toch? Ja, hij is lid van STC Rutten. Hè? Dat is een club uit de Noordoostpolder. En wij trainen. Ik ben de trainer bij die club. Dus ik koe hem goed en ik koe Henk haast nog beter. Want die heeft hier maar mee traind. Maar wij zien hem vaak wel in een groep. Ja. En wie doet echt de sterkste? Nou, weet ik net. Nee, technisch wie hij misschien net zo super begaafd. In de bocht. Hè. Dat weet Rein ik nog wel. Maar hij wie taai als leer natuurlijk. En hij koos zo trok in een trofjochtje. Wat Henk ik koos, dat hadden van Bentums. No. Dat wisten we natuurlijk wel. Maar ik wil eens nog wel even wat zeggen over Rein. Rein die had natuurlijk heel iets oprieden met Evert. Ja. En bij het reetrieden is de grootste Weston. Dat is net het ijs, maar dat is de wien. Ja. En waar vond de wien? Ja. Die heeft alle wien, nou we kennen het zien aan de plaatsjes, hoeveel verschil er weer. En dan rieden Evert wel voorop, maar dan vondst toch nog de wien. Nou, dus dat heeft voor die een oegrieselijk zwieren, toch? Ik denk op handicap nou heb ik hem wel boem. Ja, dat denk ik. de wien en die lege brechtjes. Dan maak ik onder trog. Evert die doekt even en die shit er onder trog. En ik maak er haast op knibbels. En dan even klautrie en dan muk we achter hem aan. En dat wie net zo vanzelfsprekend dat ik even bukt en dan onder de bregen trok koer. Dus dat wie ontzettend lastig. En als die motorfiets over Van Bentum rijden hier, dan zie ik het nog maar een channel om hoe dat door. Hier is zo'n platwest, ja. Dat denk ik als dat sowieso gewoon niet is. Dus is Rijn altijd aan de winnaar. Ja. Maar ik ben wel benijd in hoeverre je hem praat. Want het is juist op de beelden nou en dan dat je hem even praten. Dan kom je hem even door Rijn en je praat even. Wat zit je als je hem hoort? We moeten de ganger wel inhouden. Dat zijn je hem hoort. Ja, teruggaan. Dus je weet nooit hoeveel je voorlezen. Nee. En dat is zo bizar in zo'n tocht. Je kan er nooit eens even achterom zien, want vaar je door en dan lees je weer. Ja. Dus, en je krijgt geen aanwijzingen en dan komt er in Bethlehem. En dan staat er een groep mensen een beetje net weten waar het paard van is, van de tocht. Oh jongen, dan raken ze helemaal in paniek. En dan had ze nog maar net inhalen, want dat is een hele grote zorg. Ja, dat zit zelfs ik bij Evert. Hè? Want Evert die is dan eruit. Hè? Ja. Die riet voorop. Maar die zucht heel tijd achterom. Dat vond ik heel spannend. Hij zegt heel tijd achterom. Komt hij dan nog? Zenuwen, denk ik. Hè? Echt pure zenuwen. Want waar is die sto dan? Ik zie op een bonken. Daar zie je op een bonken, bij de finish. Heb ik die trein hier, 84, 86 en 97. Dat betocht ik in 84 van zoet net handig wezen dat ik op redens op een bonken steen. Dan kan ik in elk geval die tochtrieders uit de meer te rijden. En dan mooi naar de finish staan. Dat is natuurlijk fantastisch. He, dat laatste eindje. En zo kon ik dan natuurlijk de wedstrijdrieders opvangen. We hebben er fragmenten van. Mooi. Het wie even ziekje, maar we hebben het. Oké. Hey. Ik ben Marlets en ik sta nou tussen al hier en mee zien. Hier is Rijn. Van net al ook eens gedaan. Er komen nou treinrieders komen er aan. En die kunnen het nog kret binnen de tijd herrie, dacht ik. Ben je hem de eerste toer? Ja, wij zijn de eerste. Wat ik zelfs zo mooi vind om te zien is dat de meesten die schreppen natuurlijk om nog op tijd binnen te komen. En dan rieden ze allemachtig mooi. En dan komen ze door die finishlijn en dan kun je net weer over voeten staan. Ja, de toerrieders. Daar zitten natuurlijk prachtige verhalen daarin. Ja. Trouwens, eerst wist je wat het meest verneemde toerrieder wie? Nee. Nee? Nee. De heer W.A. Van Buren. Ja, van Buren. Ja, tuurlijk. De kroonprins. Wat hier staat in de gaten dat de kroonprins ergens actief is? Nee? Nee, wanneer hier niet hem dat in de gaten? Dat Willem-Alexander erbij weer. Volgens mij wie dat hij bij Haans weer. Doe jij het. Ik geloof wel dat bij hem inhellen. Want ik denk als hij in de eerste groep start is,
Hij kon net zo hut. Nee, hij kon zo net, nee. Nee. Dus ik heb ook zo'n heel soort politievolk. De meeste uniformeerde lui draaien omheen volgens mij. En die ben wij dat groepje, maar ik ga net zo dat Willem-Alexander de kroonprins En maar dat jekken, dat is wel bijzonder. Hè? Ja, van Marlboro. Precies, sigarettenmerk. Ja, maar de wie zei, daar begint er al de wie beveiliging bij. En nou hebben wij, wij zie je, maar we hebben de man voen die de hele dag achter Willem-Alexander onrieden is. En die zelfs de pleisters op zijn hakken plakt het. Nou. Ik ben Fokke Jan Vonk en ik heb 30 jaar waarom heb ik de toenmalige kroonprins Willem-Alexander begeleid bij het rieden van de Oversterrentocht. Merkwaardig bericht toch, merkwaardig maar toch ook een aardig bericht. De Elfstedentocht heeft een oranje lintje gekregen. Want ergens tussen de toerrijders, daar rijdt prins Willem-Alexander. Ik kreeg jongs tevoren een telefoontje dat Willem-Alexander die reed als Alex van Buren de Oversterrentocht. En ik moest mij begeleiden. We gaan snel door naar Harlingen-Ruud. Weet je wie het is? Hoe bevalt de tocht u tot nu toe? Perfect. Ja? Kreeg u makkelijk vrij van uw baas, de Koninklijke Marine? Ja. Deze foto die jouwt precies het beeld zoals het hier wil in het land weer dan net ploegen doen. Maar je zag hier dat huisje. En dat huisje, dat is wat daar is hier. Deze treinwenning has letter bouwd. Dus je de poeder werd eten in zit en daar zit Willem-Alexander en daar zit een van de beide jongens en daar zit de oren die met een mij rijden. En de wedstrijd is absoluut nog niet beslist. Sterke volgersgroep en de 4 mensen aan de kop zullen het nog lastig krijgen in het... Bij Wier, toen had het wat last van de vorm. Dan had ik pleisters achteraan geplakt. Dan had er nogal wat slim last van de vorm. Maar dat was eigenlijk de enige keer dat echt een probleem was. En hij was wel eens wat warrig, nou, dan gingen we hem in de berm zitten. En ze ben die dag terugkwam op muslikoen en op poeiermolken. En ik ben nog naar huis in en ik ga nog eikers zien van mijn eigen hen. En die had ik onderwijs op in. Vervelend om zo op deze wijze te worden lastig. Hij ging van het aan direct dat sleetjager, zo hut, ging dat voort. Maar dat was in de ren van de dag weer dat steeds zwidder. En het is gewoon geweldig dat hij die hele tocht erin had. Maar daar had het op het eind net meer. Vanuit Dokkum eigenlijk naar Ljouwert had het er net makkelijk mee om. Dat je het eens op Dokkum, maar hier weer ook heel beroerd. Maar hij had het helemaal uitgereden. Ja, uitrijden op muslikoeken. Dat is wel knap, toch? Ja, zeker. Of net? Je bent net echt onder de indruk, zal ik het. Ik heb wallykoeken in. Oh ja, dat wil ik wel helpen. Ja. Ik heb 12 volleybal mooi wallykoeken. Voor elke stad? Ja, ik denk elke stad sowieso een keer. Maar als hij heel zo extra bakt, dan heb ik in Poedem goed zo'n spoeier zoeken door en alle boesten vol stappen in de wallykoeken. En die heb ik de hele dag opvreten. Je bent een soort van Michelin-mannetje wel, die wallykoeken. Ja, maar Rijn zei, koest ik net slim vallen, zei Rijn. Nee, valt altijd lekker zacht. Maar de heeft hem rieden op houtjes. Nou, dat is zo'n jongen toch maar in op deze houten. Oké, maar wel ik op houtjes toch in 86? Nee, toch? zo, ik dacht dat ik net de hout naar uit. Toen heb ik een paar wel per eigen maken innerlijke pruts te noorden van alle onderdelen die wij nog oerheen, zeg maar. Oké, maar zelf iemand op prutst? Ja. Oh ja, maar die wien wel scherp. Jawel. Ja. En want wie je goed traint, heb je überhaupt zwierigheden hoor? Wie het een regen toch? Nee, ik vond het net zo weer. Ik had nee. In 85 toen ik de oude reden zonder. Toen had ik een heel soort wetterroer voor te houden. En toen ben al mijn kennen bevezen west. En toen ben alle nagels ben ik oud west. Dus in 86 heb ik wel een beetje zeer voor. Maar toen weer de bijen weer heel, maar ik heb geen nagels. Nee? Nee, 86 heb ik zonder nagels erin. Ja. Maar van het wie toch eigenlijk het wie toch sterrende koord in 86? Nou, ik weet het nog eens net. Ja, dat is toch? Vooral het krieken van de dag. Nou ja. Die het mensen hier, met 12 graden. Nou ja, goed, ik goed koud en net een volle klingen onder die dag. Nou, maar die gewoon die in de eigen bevezen. Ja, want letter op de dag hier, we hebben voordeel van. Maar moas betiet mensen. Nou. Die absurd. Ja, hè? Want Jim staat er om. Jij was ja. En hoe hebben ze staan? Ik denk van Katirosan, ja wacht, ik wie jou voor 5 uur. Oh, dat is keurig.
Maar het waren wel hele goede omstandigheden, want het was volle mannen, dus het was heel helder. En dat was een groot verschil met 84, want toen was het heel diezig en wie het. Ja. Dat zie je net vol, hè? Wetter op de is vooral, overal wetter op de is. En dan remmen ze en dan krijg je een hele golf, als de eerste stempel in, dan ben je net te hastig en wordt net voordringen, dus dan wacht je per beurt hou, dan komt er een jongen en die veegt en die remmen, dus, en dan krijg je het wetter over de voeten. Ja. En dat dan ben ik hier dus bij 5 voeten. Ja, ik snap het. Hey, want Sippy, je bent journalist, maar dan koest ik aardig rieden. Ik weer lid. En ik wil ook al lid worden, doe ik een hier of 18 jaar weer. Dus ik wil heel lang lid, dus ik hier mooi betiet starten in. Ja, maar hier staat net even Nee. Dit is iets moois. Echt, ja, natuurlijk prachtig om zo'n kruisje te hellen, maar dat je verslag wel mooi van zo'n uniek evenement. Want het is gewoon uniek. En we toch natuurlijk in 84, nou dat gebeurt de eerste jaar misschien weer net weer. Nou doen we het in 86 al weer raak. Nou ja, en dan is Schenken en dan moesten we wachten tot zo'n 90 en nou wachten we ik al heel lang. Hè? Dus het is uniek dat je er verslag van de wang kennen. En hoe oors wie deze toch dan, als je die vergelijkt met die van 84? Nou, omdat het vreer, het wie een totaal andere situatie. En we hier, ik voor u, als omroep, wie het heel lang lien, dat de verslag, trein 60, dat wie zo lang lien. En dus we dienen dat ik in oparbeid in 84 maar de NOS. En het wie al je nij, alles weer nij. Ik weet nog dat Jo Daalmeijer bij ons kwam en dan moest het al je trom om worden, want net iedereen wist hoe het wezen zou. Dus dat was heel spannend. En in 86 wisten we natuurlijk veel meer van. Ja, en toen kwam ik een beetje de massahysterie, hè? Want heel Nederland, ze gingen al in Friesland daar. Ja, dat wie ik echt heel... Net leuk? Nee, ik voor de rieders net, nee. Dat wie te enthousiast. Ik in die steden, weet je, langskwam, man en man, het wie een gekkenboel. Ja. Dus het is wel even leuk dat het publiek enthousiast is, maar zo gek altijd toen weer... Dat hoeft van mij niet weer. Maar het is natuurlijk één grote reclamespot van Friesland. Dus we moeten er heel zuinig op wijzen dat het zo bloot zat het is. Want het is natuurlijk machtig. Ja, maar wat er op een gegeven moment gebeurde in Bethlehem, een massahysterie daar. Maar dan kom je uit de Del, terug als toerrieder. Hoe wie dat toen? In 87? Ja. Nou ja, een soort meisje, maar ik ga altijd zo reden, alle keer dat ik hem zo gauw mogelijk tussen de meisje maatjes te terugkomst en wegwezen. En ze roepen, die gewonnen, die kennen die, dus die roepen die. Maar gewoon, hoi, en verder niks. Zo gauw mogelijk voor. Maar ik weet ook wel van toerrieders die dan wie eens in Dokkum en wie eens al aardig wurg verzels. Ja. Maar die konden dan haast net uit Dokkum komen omdat ze het zo mooi vonden. Ja. Dat was zo'n groot feest. En dan zie je het daar lekker. En ze waren verzwargen, hè. Heel soort mensen die joegen sap of poeiermalken, dan kreeg van alles. En die konden daar haast net voortkomen. Zo mooi wie het er. Ja. Maar van Jo wie natuurlijk al lang binnen. Ja. Toen die echte massahysterie kwam, toch? Of... Ja, maar als dan voorop is vooral, dan is het heel gek. Het is krijg maar de Tour de France. Het krijg altijd in een tunneltje. Mensen zien altijd te zien en dan kom je er gewoon en altijd mensen voor je. En gevaarlijk. Ja, dat is zeker gevaarlijk, ja. En gaan ze wel op die aan de kant en hoe ziet het is eruit en ja. Ik vind het maar niks. Nee, want je wil je eigenlijk concentreren op het is, hè? Ja, het gaat ergens om. Ja, toch? En het gaat ergens om. Ja. En dan je kun je eigenlijk net goed concentreren. Zo, je vindt het prachtig dat de mensen zo enthousiast zijn en het zou leuk vinden, maar ja, wel op een bepaalde afstand. Dan is het prachtig. Ja. Hey jongens, we kennen er net omheen, want ik was zitten over Sterrentocht Centraal, waar ik op deze vreed weer de quiz. Daar ben we weer met Arjen Sportquiz. En deze week geen voetbalvraag, maar een vraag over de tocht der tochten. Want hoe vaak is de Alversterrentocht verrieden? Is het A, 13 keer? Is het B, nee, 14? Of is het C, 15 keer? Mail je antwoord van waanzin naar bient@omroepfriesland.nl en win dit boek hoe de held van Joggetje 63, Reinier Paping. Ja, en de winnaar van Vlienwieken is trouwens de 6-jarige Tijmen. Hij komt van Donkerbroek en hij joeg Vlienwieken het goede antwoord. Guinea-Bissau, het bendeplak van Januel Bikel. En hij wint mooi de originele Sportclub via een rechtpoeder. Mooi de handtekening van Jerry Sint-Juste. Jongens, als hij nog eens een keer komt, ried je hem dan weer? Graag. Ja? Graag, ja. Want je bent nog lid? Jazeker, ik staat in de eerste groep. Dus, en dan als toerrieder. En dan als toerrieder. En dan kunnen we de hele dag genieten. It? Ik sta ook in de eerste groep, hoop ik. Ja, ik sta als ik vet genoeg ben, dat het, je weet net wat de nachtwagen hier wacht, je weet het net. Maar goed, wij rieden alle weken,
We hopen terug te gaan. We hopen terug te gaan. En dan komt het ook gewoon weer die laatste meters bij u als Omroep Friesland. Verslag jou met de microfoon in de hand. Ja, dat is het allermooiste wat er is. Toch? Dat is echt Wordt het fantastisch. net een keer beziekjes, hè? Nou, maar dan zoek ik misschien ik verslag van wel onderwijs. Oh, en ik weet zo, niet hoe de rijden, combinaties. Maar eerlijk is eerlijk, ik zal wel afwachten van hoe het ijs is en hoe de wien is en heel koud. Dan weet ik net welke het wandel. Nee. Oké, jongens, we praten aan verder, want ons Safie, dit is een speciale Oversterre-oorlevering. Maar ik geven we dus wat langer terug op internet. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl/bient. Dus, waar weet onthaast en oors alvast een goed weekend. Dag. Aan tafel nog altijd een Rijn Jonker, Sippie Tichelaar en Its Willemsma. Jongens, de tocht van 86 op 26 februari. Hing je eigenlijk nog toch dat het nog trok in zo? Nou, ik hier in februari, dat we denk ik iets van 11, 12 of 13 februari doe hier Sipke zijn van er komt geen Oversterrentocht meer. Nee. En toen zei Wits en Elias nog van tenzij er een Siberisch wonder gebeurt. Nou, dat gebeurde dus, want wij kregen een dik winter. Ja. Dus doe ik het wel terug. Maar het wie al wat te let in de tijd, Simon. Want dit weer natuurlijk al 18 in februari. Dus dat weer nog nooit gebeurd. Dat weet ik wel zijn, een beetje onder druk van de publieke opinie. Dat weet ik niet. Ik denk net dat het Oversterrenbestuur dat was zo. Nee. Daar geloof ik niks van. Dat hebben we nou de tijd ook vaker nog gewoon in 82, 16. Wanneer heb ik zo'n 86, toen weet ik ook knikker op een kant. Ja, knikker op een kant. Ja. Dus dan hier het onder de druk van de publieke opinie hier dan herkennen. Ja. Nee, dat hebben ze nooit verzwichten volgens mij. Oké, maar dan voelde het net echt een hele zwiere tocht. Nee, die ik van 86. Nee, ik ga makkelijk rijden. Ja. Ik ben gewoon starten en ik ben net één keer vallen. Ik heb wel in 82, toen heb ik hem gereden. In 82? Ja, toen heb ik hem gereden. Maar wie een wilde toch? Ja, wie een wilde toch. Maar die heb ik net in mijn boekjes staan. Nee, wilde. Maar toen hebben wij heel soort geluk gehad. Toen ben wij, wie ik maar Jan de Vries, dat was een hutfietser. En Ineke Wonder, dat was een reetriedster. En toen stonden we bij Bad Lahiem, altijd stonden dan even de poeiemaal drinken. Jongen, dat ding komt nooit. We reden besneuren, over 2 dagen. Nou, klaar. Jan de Vries, die zou dat stuk controleren. Sjen had het koer bij balans gewoon. Ik zou dat stuk toen een sleet. Bij ons was hebben we zo net een sleet. En Ineke die komt van Wienaam, die zou die bopperste lus, zou die naar Sjen. Nou, en zij is het apparaat. En toen komen die sneurten maar eens bij elkaar op de bonken. En daar is die hutrenner, god, ik weet niet zijn naam, weet ik het wel, Huizinga. En die koer ik wel vanuit de atletiek. En een hele goede 1500 meter render ik. Nou goed, en die wie in de rik tegelijk. Die kwamen tegelijk in de auto. Dus we maar wij met z'n draaien en hij maar vreun. Nou, en die hebben, we zijn begonnen te rijden. En die hele kant, ik ging het eigenlijk goed in de kap. We hebben aanschoenen en alles. Ik ging ook al vaak kano van, dus ik wist hoe het traject wist ik goed. Want ik ging als marathon in kanovaart heb ik die. Ja. Dus in elk geval de hele meute mij sleurt, onhaast daar. En op een slette maar over een kistwerk heen klimmen. Dan moesten we over een kistwerk heen. Dat was net een officiële baan. Maar goed, we komen op laatst om lang verhaal in Haas. En daar is die Huizinga, die hield hier die oorlog een auto met meisjes. En die werden zij van het ijs plukt, dan ging zijn auto. En dan werden ze een heel lang omrijden en dan werden ze weer op de ijs zetten. Nou, en wij hingen niks, wij wilden gewoon met z'n draaien. Ja. En ik reed toch een trorrie? Ja, en ik reed aan de kop. En Jan daarachter, een grote kerel. En Ineke daar daarachter. En in Haas, daar hebben we dus... Ineke zei, prima, ik ben er juist naar West. Maar nachts is er net een schip door het zo al ging. Dus is nachts een schip ging. En het vreemd maar 1 of 2 graden die nacht. Het vreemd helemaal net hut. Het weer prachtig waar. Wie eigen skosten. En toen, dus, maar die waren wel dichtvesten. Maar er zit maar zo'n laagje ijs tussen die skosten. Dus ik zei, nou jongens, daar ben ik rustig kosten. Want ik wie vroeger dat heel lienig. Dus ik zei, nou ik heb wel hoe dat liedseres kosten. En je de emmer. Dus ik wip toen die liedseres kosten. Maar ik vanavond elke keer als ik uitzette, dan zonk ik een stukje voet. Dus ik moest springen over die kosten. Zo ben ik naar en ik raasde het in hun. Rieden bleek ze maar rieden. Maar wie levensgevaarlijk. Ja, en aan de kant staat een politieauto. En die zit te toeteren. Ja. En er weer een meisje in die zwaaien. Ja, die woont steeds in het huis dat het net. Ken het. Maar wij dachten, nou, een vriendelijke meisje, die weten zeker dat wij hem rieden. Ja,
Dus daar ben we echt oerkam. Hoe dat zo, daar ben ik gewoon overheen kan. Alle treien gelukkig. En Jan de Vries die lag letter op een beurlig, plat op een blikveert in het lange wetter, in het ijskoude wetter. En die woep haar ik ze terug in. En een hele grote kerel, Jan de Vries. Ik zei, ging het donder, terug zetten nou. Hup, en dan sleur ik hem bij mij. En... Maar dat wie in 82. Rijn heeft dan wel eens illegaal rijden? Nee. Nooit die behoefte hoor? Nee, wedstrijdrieder. En dan hij horen circuits. Ja, je wil gewoon winnen. Ja. Die wedstrijdmentaliteit, dat zit er gewoon... dat is het allermooiste wat er is. En had je nou de vergelijking maatje tussen 84 en 86? Nou, dan kan ik wel een jongen praten. Zo 84, dat was voor mij verschrikkelijk. Ik ben onderwijs naar Polen. Ja. Daar ben ik west. En dan ben je correct door de grens, ben je Polen in. En dan maar daar heb je ook een wedstrijd? Daar zonder alternatieven rijden. En dan kom je daar correct binnen en dan krijg je te jaren van iemand die het stom bedronken is. Jongens, in Friesland gaat het echt terug. Dat leeuw je net. En dat loopt echt net. Dus alle toeters en bellen en registers worden hier belutsen om de werkelijkheid te krijgen. En dan is het dus echt zo. En dan zit je daar in Polen en dan word je bij naar Friesland. En hoe mij dat realiseren, met een organisatie, want je bent zelf net baas. Je zit in bussen, je wordt erheen gebracht. Toen is het zo georganiseerd dat er in je bus vol echt al je Friesen hast, die gewoon graag hebben om. Die woonden echt te rijden. En de Hollanders die gewoon die alternatieven wil rijden. Oh echt? Die Hollanders die dachten van... dat heeft wel goed. Jim hier natuurlijk 22 jaar wachten op deze Ja, een heel soort liefhebbers. Echte liefhebbers. Ja. Het ging mal. Slaanderij en goelen en ruzie en... Want Jim woont per vast waarom? Wij woonden waarom. En als je iets in de kop hebt, dan moet dat ook gebeuren? Nou, dat meestal wel. Maar het is zo. Eerst maar dat we toen Oost-Duitsland, Poolse grens. Verder in Polen wie het door het 6 uur bij de grens overgangen. En we wien de kregen we te jaren. Toen moest de chauffeur tol worden sliepen. En toen moesten we weer om. En toen zeiden ze bij de grens, wat is dit van gesodemieter? Je krijgt inkomen en al weer om. Druut, paspoortcontrole, die dikke bondmutsen op een geweer op reg, daar stien ze voor us. Ja, en dan wie nog in die tijd. Ja, en toen naar de Duitse grens, hetzelfde verhaal. Dus het worden haast 2 dagen voordat we weer om wien. Hoe laat wien je uiteindelijk dan weer in jou? Wij wien waasje te mooi pas weer om bij de Frieslandhal. En we wien mandje te mooi in de bus stapt. Nou, wat een voorbereiding. Net prachtig mooi. Wat een geschenk uit de hemel. En dan kom je thuis en dan zit het hele circus bij je in huis. De ploegleider, de orenskaatsers, die het net mooi winnen. En dan maak je alles nog regelen, je verzorging en alles erop en eronder. Maar je bent de regie zelf ook even kwijt. Nou. Je moet de eerste regie wat tot je nemen en dan weten hoe je het uit doen willen. Nou, en ik heb dat alles verteld, maar dan ben je een ploegleider die zo dus verzwaar je van eten en drinken. En hartstikke mooi die man die ging een helikopter huren. Wij kregen een lintje in de boezen. Ja, hartstikke luxe. En als we dat lintje omheen houden, dan kon die man in een helikopter zien dat er ergens onder groen moest en bevoorraden. En we winnen mooi strijden en we kregen een lintje en zonder eten en drinken voort. Maar die helikopter mocht er lof naar dien. Dat hebben we nooit weten en we de hele dag eten en drinken hadden. In 84 net? In 84. En ik hier 2 een hele dag in de bus zitten. En zo ried ik mijn halve sterrentocht. Maar hoeveelste ben je eindigen? 15e. 15e. Dat is toch nog knap? Bizar. Bizar. Dat is weer heel knap. Onvoorstelbaar. En die vang me toen op. Nou, ik had een loen jaren litten, die hoeven het wetten jaren, maar... Ja, ik weet het nog wel. Totaal kapot leeg. Helemaal leeg. Helemaal kapot. Ja. Finaal kapot. En dat wie je 84? En toen dacht ik van, als er nou... Ik doe mijn uiterste best. Mocht de takken me hier wegkomen, dan wil ik op mijn allerbest wezen. Daar ging ik voor trainen. Ik heb er verroer, komt er net, dan heb ik pech. Maar dan wie het wel goed voor het orenmarathon rijden en voor het kunstdienst. Nou, en Sabater dat er wegkomt. Ja. En de beelden laten zien dat ik super in vorm ben. Ja, wees. Ja. Geweldig gemotiveerd en geweldig getraind. En het koer net kapot. Totdat de motor mij kapot reed. Ja. En toen weer door. En dat is een valpartij. En dat brengt me dan bij het volgende onderwerp. Want valpartijen, daar zit natuurlijk ook een heel soort verhalen, Sippie. Want elke nier heeft natuurlijk zijn eigen verhaal. Maar laten we even zien naar een soort valpartij. En de meesten die daarmee te krijgen worden. Goedemorgen, dames en heren. Het is nu al duidelijk dat de 14e Elfstedentocht veel zwaarder is dan vorig jaar. Uit verschillende plaatsen langs de route wordt gemeld dat wedstrijdrijders, maar vooral toerrijders, hebben moeten opgeven.
In het Sint-Antonius ziekenhuis in Sneek was extra medisch personeel ingezet voor de behandeling van gewonde Elfstedenrijders. Mijn arm uit de kom, een scheur en ik val en mijn arm uit de kom. En de grootste frustratie is dat ik rijd de Elfstedentocht voor de tweede keer. En vorig jaar bij Bartelen hier moest ik ook ophouden omdat ook ik val in een scheur en mijn arm uit de kom. Ik reed in een scheur en toen lag ik plotseling voorover. Ja, en ik ben doorgereden en pas in Sneek kwam ik erachter dat het zo bloedde. En ja, hebben ze hier in het ziekenhuis een paar hechtingen erin gezet. Ja, dat is al je... Ja, we praten gewoon terug. Nee, maar ja? Daar was er raar van. Zo'n lampen. Ja. En dan is het donker. En dan is het prachtig. Dan sjost even wat. En opeens is het helemaal zwart van die. Ja. Dan sjost helemaal niks meer. Dan ben je net meer... Nee, dan sjost niks meer. Dat doet het een 4 tellen. Ja. Vader als twee wist, was triest. Ja. Ja, die lampen stonden de verkeerde kant uit. Al je het zien niet. Dus elke keer die gaat beversen eigen. Nee, Sjors niet. Het was verblind. We zijn helemaal verblind. Helemaal verblind. En er staan zafvolle lampen. Ja, al je boeren met trekkers, maar die moesten dus wel staan, maar dan moesten ze het licht die van achteren op de kant en net voor in je gezicht. Nee, ik snap het. Die stonden correct de verkeerde kant uit. Er was een man in 86, 84, Frans de Marieros. Ja. Die hier zo'n minwerkershelm komen. Ja, dat weet ik nog, ja. Ja, jongen, daar wien we blij mee beswetten. Ja, dat is dus wel. toch, die kon een beetje vooruitskienen en die kon het paard wat vinden. Ja. Want we zeggen niet, kijk, ik heb een paar toerrieders die het uitvallen binnen, maar met schouder te komen. Ja. Wie direct een paar favorieten die het Ja, Joost Niesten. Joost Niesten, wie echt een van de koershebbers, die wie natuurlijk bij de fjouwer van het jaar daarvoor. Nou, en Joost die voel en die is zijn schouder uit de kom. En die moesten ook nog onder narcose zelfs om de schouder weer te krijgen. Dus die kon net verder. Nee, dus als je de overstedentocht winnen willen, dan mag je een gelok hebben. Ja, tuurlijk. Tuurlijk mag ik gelok hebben. Want er heeft natuurlijk allerhande hindernissen die stien komt. En ik moet dat klunje. Maar ik een beetje mazzel dat je goed draven kan. Als er een soort klunt worden. Maar als je dat net zo goed kent, dan heeft het al verlen. Witte werd ze binnen. Ja. Wanneer maak ik even een kluunplakje op? Als je dat van tevoren goed uitziet, dan weet ik dat je even op dat moment voor in het peloton zit. En dan... Dat hing jij niet? Jazeker, alles zie ik uitzag. Ja. Joep? Ja, ik zie het van 4 en ik denk, daar maar we klunen dan. En ik ben hutrenner, dus ik ben hutrenner, dus ik ren heel makkelijk. Ja, oké, dus maar dit voor mijn reden zo. Ja, maar dat maakt me niks uit. Als je goed hutrenner kerst dat gewoon rennen. En als je goed hutrenner bent, dan dus een... maar dan is dit vaardiel dus? Ja, dan wip je maar eromheen wippen. Van zijkant, van zijden erin. De jongen net, maar je met een gatje is. En als die trap zo omheen gaat. En dan denk je, die jongen beginnen bij het begin. Dan begin je tot treden, 2 hup, springt omheen. En dan springt een handje heder en dan ben je er bij voor. Ja. Maar hoe gaat dit dan jongens betieven? Dat is hartstikke donker natuurlijk. Ik wil jou 4 of binnen. Ik ben hartstikke belicht binnen altijd. Ik ben als je bij de start. Nee, ja, bij donker. Ja, nee, ik ging heel licht op. Nee, helemaal niks. Nee, maar ik zie wel heel makkelijk in donker. Ik leed alle jongen de hoen uit elkaar in donker. Maar ik zie gewoon... Je traint. Ja, ik ken wel goed in donker zijn. Ja, dat maakt het verschil bij mensen niet, hè. Ik heb wel een geldje met een vrouw, die shot niks in donker. Dat hij een ramp was. Ja, die heeft nooit iedereen. Nee, die maat betekent brekken die de poort. Maar ik zie vrij goed in donker. Nou, maar die 84 ging ik nou wat les van mijn enkel centrum de klunerij. Ja. En 86 denk ik, dat zal ik voorkomen. Ik nou een fysiotherapeut, een jongens van tevoren. Mooi de enkeltjes zien, tapelen, mooi strak, mooi dit. Dus ik denk, als ik nou de battingen opvleen, dan hoef ik nergens doorheen te zitten. Enkel kan net verzwikken. En je rieden doen nog met verste races. Ja. Dus dan is dat klunen volle moeilijker. Ja, maar klaprijders kunnen het makkelijker. Punt, ja. Nou jongen, dat wie een geweldige uitvinding. Ja. Alleen het probleem weer, na de start, na dat eindje hut erin, zolang in die kooi staan te hebben, kon ik eerst naar in mijn redens komen. De fietsers wien wel al je mooi uitgehoord, maar god, we stonden wel even in paniek. Voelden er net in, maar toen dat er een keer in zit, schitterend. Ja. Want je had het toch maar losse fietsers rijden. Zodat mijn voeten zo mooi intape zitten. En altijd mooi jocht op een redenties. En jouw vrouw die is achter je onrien, de hele tocht, met de auto? Nou, net de hele tocht, maar dat is een prachtig verhaal. Nou ja, dat zal ze zelf vertellen, dat wist ik ook net. Maar dat zullen ze zelf vertellen. Ja. Zullen we even zien, jongens? Ja, toch? Mooi, ja, mooi. We gaan met jou, het eind van jouw Schieringen weg, het autodel zetten. Maar we moesten beide wel heel nodig naar de wc. Dus we bellen gewoon even bij meester Knoen. En dan vregen we even of we naar binnen mogen. Nou, dat mocht natuurlijk.
Maar die mensen willen krek van huizen. Die hebben alleen nog de verhuisdozen, die in de gong in de kamer staan. Maar ze zien wel een televisie hoor. En wij kwamen in de kamer en zeiden, nou hoe zit het ermee? Nou, zei die vrouw, ja, ze zei er binnen 12 voort, Evert van Bentum en nog één, zei ze. Ik zei, oh, en ik zei, mag ik wel even zien? Ja, wel, yes, kom maar even binnen. En ik zocht. Ik zei, dat is mijn man. Nou, ze zeggen me natuurlijk hoor. Dus toen ben we gauw uit het huis gegaan en we zijn zo gauw gekomen naar de bank gegaan. Ja, bijzonder verhaal. Ja, toch? Ja, toch. Ik vond het ik, ja. Maar het werkt wel een beetje een jongensdream, toch? Om te jaren gewoon, als je doet 34, te jaren mooi Evert van Bentum aan de kop van de Oversterren, toch? Ja, jongen, natuurlijk. Dat is net uit te lezen. Dat is zo'n grote jongensdroom. Voor mij altijd West, die Oversterren, toch, is zo hillig. En als tredje hier gewoek dat al rieden, vond ik het al bijzonder. Al die grootheden van mij, Paping en neem maar op, al die man, heb ik altijd bij opjongen. En op een gegeven moment ben je zelf aan de beurt en mag je zelf mooi doen. En dat in het doel die Oversterretocht. Die Oversterretocht. Die heeft altijd centraal staan. Alternatieve Oversterretochten rieden, altijd mooi doel. Mocht er echt te komen, weet ik wat me te wachten staat. Het kunst is, hele winters op paard, trainen. En we trainen mijlkoor. Maarten Hoekstra, Benny van der Wijnen, Jeen van den Berg, Evert van Bentum, Henk van Bentum. We gingen 3 joenen in de week we gezamenlijk op Heerenveen. Maar is al nog een Iep kramen, neem maar op. Het wie een clubje, het wie een vriendenclub. We gingen malko naar de wedstrijden toe. Maar ja, had je dan zo'n Oversterretocht rijden, ja, dan is het van het grote publiek met al je individuen. En krijgt of kennen de mensen elkaar net, maar ja, we zitten de weken bij elkaar om tafel. Maar Rijn, hoe wie je dat doet voorop riedest? Hoe wie je dat vandaag? Ah, dat vond ik bizar. Wat er toen om me heen ging, toen ik demereerde en dat ik voortbleug. Maar dat wist hij dan bewust? Nou, ik genoot ervan. Ja. Ik vond dat zo bijzonder, dat die jongens erin iepen gingen. En dat ik op kop ried. En dan ik als Sano in de finale. Dat is bizar, jongen. Dat kan je net verwutsen. En dat dan ik van Bentum daarna weer eens bij jongenscoach. Die tegen Oordenwijze kent vanzelf. Maar de winnaar van het hier daarvoor, dus dat maakt die nog groter en nog sterker. En daar is een heel soort steun aan. En dat je dan ik naar voorop bleef. Ja, dat is net te beschrijven. Joh. Dat is nog mooier als wereldkampioen worden. Wereldkampioen voetbal. Ja, dat is helemaal niks. Dat is helemaal niks. Want het Rijnstad, de Oversterretocht, is heel erg voor mij. Ja. Heeft u dat ook? Nou, heel erg. Nou ja, ik ben wel een enorme liefhebber van het rijden en het ijs, ja. Maar ik ga nooit het rijden, net wedstrijd. Ja, ik ga voor zijn wedstrijdje maar die en ik ga voor mijn clubverenigingen wonen. Zelfs Peter Jelien heb ik nog een lange baan afval wonen in Mantrum, dan ben ik 63. Dus dan rijd ik jongens van 20, 30 en op deze dingen rijd ik dan die jongens er daar aan. Dus maar net in het grote werk wat Rijn doet. Maar dan ben ik wel getraind rieders die dat mooi doen. Ja. Maar ja, dus ik en een hut rennen en ja, ik heb kano-marathons. Ik heb wel een soort wedstrijd, sport en element in me. En als die komt, dan is het trui aan. Ja, toch? Ja, dan hebben we nou even die. Ja. Ja. Want ik heb goed nice trouwens, want Piet Paulusman wie die kreeg ik even in de studio. Okay. En die even een versissing. Oh, heden. Nou. Ik ben nog altijd positief hoe de kansen op mijn Oversterretocht. Ik denk, mooi deze winter mooi rekenen. Binnen Jochen hier, 1 of 2 keer dat we hem nog krijgen. Ik denk om 2012. Dus dat kan nog altijd. Dus die komt nog. Binnen Jochen hier, maar deze winter mooi rekenen. Nou, is dat goed nice? Super nice. Is dat ja, super nice. Ja. Dus trot trainen. Dan kunnen we nog mooi. We kennen, ja. Ja, we horen vol. Toch? Want dan ben je nog jong. Jong genoeg nog te ja, hoe ouder dan binnen telt net. Telt net, hè? 76. Een jonge god. Toch? Ja. Nou ja, die hebben we ook bij afsluiten, jongens. Bij het goeie nice van Piet Paulus. Maar heerlijk Tierentank. Dank u wel. Sippie Tierentank van je komst. Ons Safir Bean Sport op internet. Ik zou zeggen, nog een hele gezellige dag. Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in the wilderness of Africa lives the King of Congo. And His Royal Highness is not only a good predictor, he is also
An excellent musician. Geef maar de vuvuzela. De krapschap Irefen. Doedekum. Vond u ook voetballer dan? Dat wordt makkelijk. 6-0. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.